Ja, als we nu terugkijken op daar waar we 2 jaar geleden begonnen, denk ik dat we echt wel kunnen stellen dat we hier een verschil kunnen maken. Wij hebben met onze professionaliteit en de expertise en de gedrevenheid van onze militairen, hebben we de Koerden op bepaalde vlakken echt beter kunnen maken. En dat zie je gewoon terug in het feit dat er minder gewonden van het front terugkomen. En dat ze effectiever kunnen optreden tegen IS op dit moment. I will just start with who is here and then we'll see what we all play. Mohammed Akram. Als we kijken in internationaal verband hebben we ongeveer 16.000 tot 17.000 Peshmerga, zoals die zeg maar als verzamelnaam worden genoemd, hebben we die getraind. En de Nederlanders hebben daar ongeveer een 4.500 als aandeel in gehad. Op dit moment zijn de Koerdische eenheden die we hebben getraind volop bezig met de operatie om bij te dragen aan de bevrijding van Mosul. En daar zijn onze trainingen op dit moment ook op afgestemd. Wat wij ze voornamelijk leren is gericht op het beter kunnen overleven op het gevechtsveld. Dan moeten we denken aan natuurlijk de elementaire vaardigheden zoals schieten en het omgaan met een wapen. En in het gevecht juist bewegen. Daarnaast hebben ze opgeleid met name ook op het gebied van EHBO. Om hun mogelijkheid tot overleven op het gevechtsveld te vergroten. Door de geluiden over de inzet van IS met betrekking tot bijvoorbeeld chemische strijdmiddelen zijn dat ook lessen om met veldmaskers om te gaan en met de beschermingsmaatregelen die de Peshmerga-eenheden ter beschikking hebben. En natuurlijk wat heel actueel is in dit gebied, het onschadelijk maken en überhaupt vinden van wat wij noemen IED's, oftewel bermbommen of springstof die in auto's is geplaatst. Wat we in die trainingscyclus doen is elke keer op elk niveau een eindoefening naar steeds realistischer scenario's toewerken. Om ze uiteindelijk ook zodanig te trainen dat de situatie die ze op het gevechtsveld tegenkomen, dat die zo goed mogelijk overeenkomt met hoe we ze trainen. Vai, bora.